Henk ten Hoor is al meer dan 30 jaar actief in Friesland. Ze staan bekend als een prijsvechter met goedkepere segment kleding. Bij de 103 filialen in Noord-Nederland werk je goed 400 mensen. In Friesland zitten Sontje winkels. Op alle dwarren staat zo'n juster te lezen tijdelijk gesloten. De Rabobank had het krediet van het familiebedrijf stilzetten. Ze hebben in elk geval onder het personeel dat die net hoeven te komen. Wij begrepen van het personeel dat er al een achterstoorn is van 2 maanden op het leen. Dus dat jouwt wel dat de financiële positie net heel florissant is. En voor hen is nou ook even afwachten wat er gebeuren gaat. Het personeel van dit filiaal in Burgum had het minder nijzek te jaren kregen. Maar ze lieten haar net boeten zien. Het haatkantoor in Hogeveen liet weten de komende dagen met alle belutsenen om tafel te gaan hoe de toekomst. Meer commentaar jouwen ze net. De winkels blijven voor eerst dicht. Ook hier in Drachten. Oh ja, dat staat gesloten. Tijdelijk. Nou ja, mij bij. Jo wel best? Ja, dat is mijn zaak toch net. Ja, ik vind het wel jammer. Kom je er wel eens? Ja, zeker kom ik er wel eens. Ja. Wat hel je dan? Nou, onderkleding of... Onderkleding? Ja, meestal onderkleding en zakken en nylons en dat spul. Het had me ook nooit lutsen, dus ik kreeg je geregeld deel en dan zie je dat wel. Maar ik ben er ook nog nooit binnen geweest, dus ja. De vakbonden krijgen echt kwalijk contact met de directie van Henk ten Hoor. Het CNV binnen ze benauwd dat tientallen Friezen haar werk verliezen. Je ziet dat er in dat segment wel meerdere winkels of ketens opereren. Wij ben in 2009 ik alles bij Henk ten Hoor geweest, omdat er toen ik al bedrijfseconomische problemen wien. Maar toen ben er enkele mensen ontslaan en kon ze het verder weer op poorten zetten. En nu zie je dat het opnieuw net goed gaat. Woensdag houden de vakbonden in Hogeveen een bijeenkomst van het personeel. Dan hopen ze dat er meer duidelijkheid is over de problemen bij Henk ten Hoor.